Kijk. Hey. Wat deed je? Lach je wel? Het is mooi om Lonne. Een leuke site. Ja, hij zit ongeveer. Dames en heren, we hebben hier Quinn, we hebben hier licht, we hebben hier camera en we hebben hier actie. Quinn die is bezig met... Sorry, slik me in mezelf. In mijn slijm, hè? Loopt helemaal rood. Hallo iedereen, welkom bij deze nieuwe vlog. Ik loop helemaal rood aan, zag Quinn. En dit ding loopt ook aan, dus Quinn gaat er even naar kijken. Hij gaat even mijn mini-crosser proberen te fixen. Alleen dan weet ik niet waar het benzinekraantje zit. Nee, volgens mij, ik snap alles, maar... Het lijkt me geen lekkere kraan om uit te drinken, hoor, benzinekraan. Nee, dat vind ik niks. Ga ik niet proberen. Is staat ook echt in hier windkracht 11, ja, sta je? Zo kut, waarom waait zo hard, hè? Nou, ik ga maar staan, dan waai ik zo weg. Nee, je hebt nu een soort schapenjas aan. Een schapenwol is heel zwaar, hè? Ja, dat komt. Moet je kijken, gast, hoe ziet mijn tuin eruit? Is het gewoon fantastisch? Overal kapot gewaaid bier en een verbrande bank. That's the good life. Het zieligste, jammerste, echt. Het, waarmee. Ja, dat vind ik ook. Waar ik het meest van bouw, de frituur. Daar bouw ik ook van, gast. Die heb ik per ongeluk buiten laten staan, nu doet hij het niet meer. Maar jongens, nog een paar weekjes, dan beginnen ze aan de tuin. Een paar weekjes. En dan kunnen we frituur onder het afdakje. Ja, nou succes met je hitman koffer. Wat is dit? Ga je iemand vermoorden? Je bent van de KGB, ja, ik wist het. Dit meen je niet. Ik zit te editen, maar ik heb zo'n koptelefoon op. Noise cancellation, of hoe je dat ik wil noemen. Quinn's vriendin en Daan zitten... Isa, want Daan zit op de bank en die zeggen boem, boem, boem. Zeggen ze dat ze dat hoorden en ik heb helemaal niks gehoord. Nee. Wat is er gebeurd? Ja, al je bierkratten zijn omgeklikkerd. Hele toren is naar de powerbill. Oh nee. Oh, ik heb echt heel veel. Oh no, bro. Quinn, oh! Oh mijn god, gek! Man, Quinn! Gast, ik was bijna dood. Gast, er kwam het bijna op je. Ja, echt bijna. Bro, dit meen je gewoon niet, ik hè? Ga naar binnen, denk ik. Ga maar naar binnen. Ik neem dit ook wel. Kut, maar dit moet wel even opruimen, of niet? Nou, ik kan ook na de storm. Ja, maar dit moet ik wel even vandaag of morgen opruimen. Bro, weet je, stond je ernaast? Ja, gast, ik stond letterlijk hier. Wat een wind, ouwe. Kijk dan. Wow, joh, kijk die boom. Ik ga gewoon omteffen, denk ik. Dit is niet best. Wel een mooi krasje als steun. Ja, goed hè? Ik hoorde helemaal niks door mijn koptelefoon. Bro, het was niet normaal hè? Boom! Dus het water waait helemaal op uit de sloot. Let op, als er een windhoos komt. Ik wil even zo'n vlaag wil ik erop hebben. Zonde, man. Dan waait het water helemaal op. Dat is wel zonde, ja. Niet alles is kapot, toch? Nee, niet alles, maar wel veel hoor. Kutzooi. Kan dit nou weer? Oh, wat erg. Ja, hoe kan dit? Ja, het waait wel heel hard. Maar gast, er zijn al best veel stormen geweest de afgelopen tijd, maar... Deze was wel heel erg. Deze is wel heel erg, ja. Oh mijn god, ik heb natuurlijk mijn camera's hangen. Ik kan het gewoon terugkijken. Ja, ja, daar hangt er en daar hangt er één. Oh, ja. Wow, joh, gek, kijk dan. Kijk, dat water waait helemaal op, gek. Wow, joh, gek. Oké, ik ga maar naar binnen. Quinn, pas je op nou. Ja, ik ga. Zoals waait er een bierfles tegen je hoofd. Zo precies mijn mond in. Daar heb ik elke vrijdag en zaterdag last van. Ja, dat heb jij, hè. En dan achter elkaar windhozen, joh. Je zou maar bovenop je komen, dan kan je echt serieus gewond raken, ouwe. Dat scheelt niet veel. Even kijken. Het was een klap, jongen, dat je dat niet hoorde. Je hebt goed opgenomen. Ja, die noise cancel doet zijn ding wel. En de piek, dat waren er vier bovenop, die zijn er een keer afgehaald. Oh, zie je het hier precies gebeuren? Wow, wow, gek! Oké, dan komen de beelden. Daar komen ze. 3, 2, 1. Quinn, kijk dan. Zo. Zo, mijn god, gek. Ik stond niet heel dichtbij, gelukkig. Maar wel een beetje. Oh, what the fuck. Maar dit kan je ook gewoon in je vlog doen, hè? Ja, ik heb het opgenomen. Kijk. Dit is niet normaal, bro, gast. Jij zat daar dichtbij, hé. Wacht, even doorspoelen. Kijk, er komt een windvlag aan en dan bang is één keer die hele muur. Boom. Zo, bro. Echt geluk dat ik dan hier ben gaan staan, zeg maar. Zo, je zat... Nou, je hebt echt een serieuze hersenschudding. Nou, dat je kan echt wel je nek breken. Ja, je had er nog over nagedacht om daarachter te gaan staan, omdat je dan een soort van uit de wind staat. Maar ja, gelukkig. Kijk, die buren lachen zich dood, jongen. Die zien die... Oh, dat zijn geen buren, gasten, dat zijn gewoon kinderen. Dat kunnen ook buren zijn. Boy, die zien die toren omliggen. Zo, oh. Er gaat aardig wat statiegeld, kut sorry. Ja. Wil ik nog voor een vlog doen? Wil ik nog... Alles inleveren. Anders inleveren. Ja, maar nu weet je hoeveel kan het zijn? Ja, het waren er... Het zijn er nu meer dan 500, geloof ik.
Die komt voor jou. 500? Ja, maar voor de rest drinken we hier niet veel. Ja, zie ik. Keer 93. Hè? Keer 93. Ja. Zo, dat is gewoon 2k of zo, hè? Bijna. Oh, dat zeg ik. Nee, het is volgens mij 500 aan statiegeld. Het zijn iets van 180 krat of zo. Oh, nee. Zo. Ik loop even vast, sorry. Ik ben helemaal van mijn apropos. Was het niet een pleurisherrie? Gast, was heel veel herrie, man. Het was echt niet normaal. Vallend glas, zo'n naar geluid, jongen. Ik schrok wel een beetje. Maar het was ook, zeg maar... Dat jij oké bent... Ik kon niet eens reageren. Ja, omdat jij... Ja, dit moet je ineens per willen opvangen, gek. Nee. Ja, ben je blij? Nee, ik ben blij dat jij ongedeerd bent, dat... Ja, nu is het alleen een kastje. 5 minuten lang. Ja, ik kon het helemaal niet geloven, joh. Wat gebeurde. Hij gaat gewoon door, hoor, die Quinn. Hij gaat gewoon binnen door, hè? Binnen door. Hij gaat gewoon binnen door. Goeie sound. Ja, die klonk heel goed, inderdaad. Wow, die was echt goed nageboost. Gast, kijk dan wat een ellende buiten, gast. Dit is niet normaal. Jouw tuin is nu zo ravage, het was het al, maar nu al helemaal. Dit is echt niet normaal, pik. Wel, ik ben zo blij dat ik camera's heb. Ja, vind ik ook echt leuk. Zo, ik heb gewoon een Amber Alert binnen, hè, voor dat weer. Non, de pielekes. Quinn en ik zouden zo meteen ook naar Joey gaan. Personal trainer Joey, en dan zouden die hele tent af gaan breken. En hij appt me net. Dom, levensgevaarlijke situaties hier door die storm, je kan niet komen. Zeg, wat dan? Let op. De platen waaien van zijn pand af. De platen waaien gewoon van zijn pand af. Kijk dan, een plaat van 10B2. En dan heb niemand weten waar die plaat is. Ze zit net een vliegende rond, denk ik. Ze weten niet waar die plaat is. Kijk dan, is gewoon weg. Vanavond zou ik ook indoor gaan skydiven. Dat we dan in Beat My Boxer, dat we dan in de onderbroek zo'n buis in gaan. Weet je, indoor skydiven, maar ik weet niet of dat verstandig is. Want Amber Alert, blijf binnen, zeggen ze ook. En heel veel treinen rijden niet meer, heel veel auto's niet. Als een vrachtwagen nu gaat rijden en hij stuurt een verkeerde bocht in, dan gaat hij ook gewoon om. Quinn, wat doen we? Weet ik niet wat we doen. Ja, we kijken wel even hoe het verloopt. We kunnen eigenlijk niks doen, daar komt het mee. Dat denk ik. Kijk, dat die vent daar op de achtergrond niet wegwaait, de buurman, dat snap ik niet. Die loopt gewoon buiten, gek. Maar hij gaat ook nog vooruit, hij loopt niet achteruit. Dat is ook knap. Nee, dat is pas, het is nu vrijdag, maar dan moet hij even wachten tot vrijdagavond is. Dan ga je achteruit lopen. Scheetje gelaten hier? Ja. Ik ruik het, ik ruik benzine met scheten. Oeh, wat zie dat boerie, man. Maar gaan we zo meteen wel hier even die tent afbreken, Quinn? Ja. Ja. Nou, de grind don't stop, jongens. 4000 calorieën per dag. 3-4 keer per week trainen. De grind don't stop till my birthday is my birthday. Koshari is your birthday. Oh, lekker schaapje. Wat zeg jij? We gonna party. Like it's your birthday. We gonna party like it's your birthday. Ik vind het mooi, Quinn is echt fanatiek bezig dan. Kijk dan. Hij doet het wel weer, hè? Nou, hij doet het, alleen, ja. Hij loopt nog niet goed. Hij loopt niet stationair lekker zeker. Wel, hij prutelt fucked up. Hij doet het alleen op de choke. Dat zeg je misschien niet heel veel. Ja, dat is kut. Dat moet je niet hebben. Nee, zit daarvoor ervoor... kan je dus niet zo hard. Nee, dan blijft hij hangen, hè? Als je hem opschakelt, dan zit hij... En dan wil hij niet meer en dan... Dat is stom. Terwijl hij kan best hard. Ja, hij hoort 80 te kunnen. 110 cc, jongen. Kijk, hé. Hey, wat deed je? Lach je wel. Wat deed je dan? Maar de viezigheid is eruit. Ja, je moet wel binnen blijven, maar anders... Oh. Dus jij denkt nu met die motor? Dat jij nu... Als Quinn nu naar buiten gaat met die motor, dan rijdt die motor weg en Quinn mij weg. Maar in ieder geval, ik weet niet wat het was. Ik vond het zo grappig dat Joey zegt, we weten niet waar die plaat is. Ik moet je zeggen, gast, wat erg, maar ik lag helemaal in de deuk gewoon... Ik zat achter mijn beeldschermpie. Een plaat van 10x2, niemand wist even waar die was. Waar de fuck is die plaat heen gegaan? Nou, ze denken waarschijnlijk dat die op het dak is gewaaid of zo. Maar hoor ook wat je zegt, hè? Een plaat van 10 bij 2 en mensen weten niet waar die is. Dat is toch ongelooflijk. Dat is toch grappig. Nou, succes, Quinn. Bedankt. Nou, dat geeft niet eens een kick meer, joh. Hij is gewend, vinger in zijn kont. Ik heb een boete, bro. 4 km/u te hard. Kijk, bro. 34 kilometer, 4 km/u te hard. Het kost waarschijnlijk meer om die brief te versturen dan dat ik moet betalen. Kom op, Quinn. Ga mee. Ja, Jimme, leuk om. Dit is mooi aan Don, hè? Even een leuke side story. Hij zit ongeveer, ik denk nu al, 4 uur ergens naar links. In ja, I'm working, bro. Ja, dat is goed. Maar nu wil hij even gelijk iets doen, meteen. En dan moet ik meteen opstaan. Nee, want ik vroeg 5 minuten geleden al. Nee, niet 5. 5 seconden geleden. Ja. Maar, heb je wel even... Ja, maar dat komt dat ik nooit... Ik moet altijd gaan. Of volgens mij... Kort broekje, bro! Volgens mij heb je al een scoopje op, of niet? Nee. Je ruikt wel zoet uit je mond. Wat heb je gegeten? 5 stukjes taart. 5 stukjes? Nee, gewoon heel veel. Lekker zo. Zo. Worden we lekker breed. Breed? Breed.
Nee. Het is nog steeds geen podcast en het is niet echt meer een gym. Het is nu meer de podcast gym. De pot gym. De gympot. De gympot. We moeten denk ik wel even vanaf deze kant gaan filmen. Anders gaan we filmen tegen het licht in. Oh, die scoopie klapt erin, hè. Waarom pakt hij alles zo blauw? Kas, het is roze, maar mijn camera is alles blauw. Kijk dan. Ja, kijk. Huh? De hele kleuren kloppen niet, what the fuck? Ja. Hè? Ook als ik gewoon hier film, klopt de kleur nog steeds niet. Hè? Het is gewoon blauw. Dus iedereen denkt dat we nu blauw aan hebben, maar we hebben eigenlijk... allemaal verschillende kleuren aan, maar pak maar... roze, paars... die zie je wel een beetje dat dat geel is. Nou, het is heel raar. Quinn. Ja. Welke kleur gaan we doen? We gaan alles één kleur. Is dat chills op camera? Gast, jij wordt in één keer er ook. Zo, ja, dit is gewoon prima. We gaan beginnen! Ja, wat gaan we doen? Maken we in de vlog een techno-edit? Of filmen we gewoon alles? Wat maken we ervan? We hadden trouwens zo uit eten. Roy vroeg, kom je uit eten, brouw? Met die zijn ik weer, brouw. Dus ik zei, ja, schuur, brouw. Naar de stallen of zoiets. Dus wat gaan we doen? Techno-edit of? We filmen allebei gewoon random dingen en ik zie wel welke van edit. Ga maar voor die goede pomp. Yeah! Dus ga maar op je buik liggen en dan ga je genieten. Ja. Let's go, brouw! Hoi, kinderen! Hey! Kom op! Yep, yep, hey! Kijk hem gaan! Hoppa! Lekker maat! Hey! Lekker maat. Kijk hem gaan. Voor je afspeel zoet dat ze in de kantje die zijn. Lekker maat. Lekker gaan. En joh, Silvio is een probleem. Hij klapt erin in de schoen. Niet normaal. Lekker hoor. Hij is al gauw droog. Ik weet je ziet elke fucking aderspier lopen. Woehoehoehoe. Bam. Ah, we gaan nu over op biceps, jongen. Kunnen we het even lekker per biceps ikken? Beetje bicycle chain. Oh, oh, oh. Lekker, hè. En zo naar Jos Silvio. Voor het vermaken van ons altijd maar weer met die heerlijke nummers van hem. Hoppa! Alleen moet kijken, man. Oh. Ik ben toch mooi, je houdt een stap voor zich. Dat had die kast, dat is alles in de weg. Maar wat is dat voor leven? Kijken! Ik denk, je hebt perfect. Niet de vet was de plek. Ze liggen dood in deze laatste tijd. Lekker maat. Kleine jongen met lef. Ik had geen tijd voor die pret. Ik was alleen maar gek. Hoppa, gek. Want niemand denkt aan dat. En ik zie je familie denken. Wanneer ze kijken naar mij. Ik ben nog steeds in de wijk. Ik ben nog steeds op die plek. En ik rijd nog steeds langs het plein. Ik rijd nog steeds langs je. Lekker, kom maar. Want niemand denkt aan dat vroeger. Dat maakt me ziek in mijn kruin. Mensen zijn ziek voor die euro. Lekker, gek. Kom op. Kom op! Lekker! Oh! Oh, oké, ik kan niet meer lopen. Oh! Ik heb 4 herfst gedaan, hè? Oh. En je bent helemaal moe nu. Ja. Ik ben zwaar getraind. Ruik je een dampoetje? Nee. Oh. Nee. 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 Helemaal kapot houden. Lekker gaas. Ik ga het eten zo. Goed shake hierin. Never skip leg day. Wat een training, hé. Oh, ik zat te shaken op mijn poten. Iets te zware dumbbells gepakt, maar maakt niet uit. Even opgefrist, we gaan nu lekker uit eten. Quinn, Isa en ik. Maar hoi. Wel gezellig. Niet skydiven, dat gaat niet meer door. Maar uit eten. Dat wel. En die shit voor je pa, en shit voor je oom. Denk
zeker actief en hij weet waar je woont. Ik was al lang op mijn hossel op brieven. De meesten die liegen, ik zeg het je zo. Net 16 en je praat over kids. Was ben je dizzy, je vindt het gewoon. Uit eten was top, was gezellig. Daarna ben ik gewoon naar huis gegaan. Ben ik gewoon naar mijn bed gegaan, want ik was ontzettend moe. Morgen weer een leuke dag. Nou, je kan misschien zien waar ik onder andere naar me heen ben geweest. Zeg maar zeggen, wees er morgen om 5 uur weer bij. En anders niks. Dames en heren, heel erg bedankt voor het kijken. Hopelijk hebben jullie het allemaal gered met de storm. Het was heftig. Het is veel erger geweest dan mijn bierkrattenberg. Dat hebben we wel gezien, denk ik. Bedankt voor het kijken. Ik ga zeggen wat ik altijd zeg. En dat is tot de volgende video. Later, toppers. Ik wist er rustig zo'n motortje te. Met mijn motortje te fixen.